BNP Paribas Fortis stelt voor. Er waren eigenlijk twee belangrijke redenen waarom ik kadet wou maken. Een van de redenen was het feit dat ik een lineair verhaal wou vertellen. Omdat met Rocky de Vlaming ging het alle kanten uit. En je kon eigenlijk, dankzij de voice-over, kon je alles permitteren. Je kon ook alle scènes door elkaar klutsen. En ook in de montage hebben we daar maanden mee geëxperimenteerd in feite. Maar kadet was heel rechtlijnig. Er waren echt geen mogelijkheden om je te verstoppen, zo gezegd, achter structuur. En dat was voor mij een heel belangrijke reden, omdat mijn langspeelfilm, My First Highway, die ik nu bij Phobic Films maak, is ook een heel rechtlijnig verhaal. Dat gaat over een jongen die opgroeit, een coming of age, en dat is een begin, midden, eind. Je kunt je niet verstoppen, dat gaat recht door. En dat was eigenlijk een soort stijloefening dat ik met kadet ook al eens wou onderzoeken. En het is heel simpel. Het is gewoon een verhaaltje van een jongen die zich klaarmaakt voor een wedstrijd, de avond ervoor en de wedstrijd zelf. That's it. Niet meer dan dat. Dus dat was een van de belangrijkste redenen waarom ik kadet wou maken in contrast met mijn vorige kortfilm Rocky de Vlaming. Een tweede belangrijke reden, dat was omdat ik graag eens, net zoals de lineaire structuur een voorbereiding was voor de langspeelfilm, wou ik ook graag eens werken met tieneracteurs. En niet op de manier zoals ik dat heb gedaan in mijn vorige kortfilm. Dat was heel fragmentarisch, dus die moesten heel fragmentarisch acteren. En in dit geval, met kadet, wou ik eigenlijk met een acteur een soort verbintenis aangaan, een soort vertrouwensrelatie. En ik wou onderzoeken hoe ver dat we daarin konden gaan. Hoe dat juist marcheert, hoe moeten acteurs coachen, hoe moeten die begeleiden. We zijn daar ver in gegaan. Ik heb met Aaron veel atletieklessen gedaan, ik heb daar veel mee gerepeteerd. Ik heb het scenario keer op keer besproken. Ik heb gezocht dat ik een goede verstandhouding had met zijn ouders. Dus het was eigenlijk een soort generale repetitie voor mij, ook weer voor de langspeelfilm waar ik met tieners wil werken, om te zien hoe ver kan ik daarin gaan en kan ik dat als regisseur eigenlijk bolwerken, kan ik als regisseur dat waarmaken om met hem of eenert welke tieneracteur eigenlijk een resultaat te boeken. Ik denk dat het vooral gaat om grenzen aftasten. En met Aaron heb ik echt zijn grenzen afgetast. En af en toe was ik bang dat ik erover was geweest. Vooral fysiek gezien was deze rol echt een beproeving, omdat hij moest keer op keer moest rondjes lopen, letterlijk, fysiek gezien. En hij had wel op voorhand gezegd van ja, ik ben fysiek in orde, maar ik had er echt grote zorgen over. Maar op de set zelf bewees hij dat hij door de muur durft gaan, dat hij echt zijn eigen op de proef wil stellen, dat hij ook mij vertrouwen gaf om keer op keer zichzelf op te laden en te bewijzen eigenlijk dat hij een potentieel heel interessant acteur is en dat hij grenzen durft overschrijden. Dus ja, dat was eigenlijk een van de mooiste ontdekkingen bij het maken van mijn kortfilm. Alles over de Belgische cinema op cinevox.be.